Dat onweer een beetje en ik er daar bang voor zijn, ja. Is niet leuk. Ja, een hele goedemiddag, lieve vrienden. Het is alweer 2 uur geweest, het is 2:03. En dat op zondagmiddag 16 augustus. Ja, en ik ben laat. Ja, sorry daarvoor, maar dat maakt ook niet uit. Door de warmte was ik vanochtend best ziek. Hoofdpijn, misbroed en overgegeven. En was mijn maag. Daar heb ik ook nog een beetje. En ik heb nog een beetje hoofdpijn. De rest gaat het allemaal. Dat om het al, ja, ik heb wel Rijka in de tuin gehad, et cetera. Maar dat bijtje, dat doet er bijna niks. Nee, ik zie er nooit niet eens een keer. Ja, ik zie er wel eens een plasje doen, maar voor de rest, nee. Dan komt ze ook alweer binnen. Ik denk, oké, nou ja. Kan dat, die is wel de hele nacht in buiten geweest en die is nog buiten. Waar die uithangt, weet ik niet. Die heeft nog niet gehoord of gezien. Meestal hoor ik nog wel miauw als die erin wil, maar ook dat niet. Dat ik ga zo meteen met Rijka lopen, hè. Misschien dat hij dan tevoorschijn komt en dat hij meeloopt. En dan is hij weer ook bij huis. Ja, dan kunnen ze straks die twee eten krijgen. Ewen die heeft al eten gehad daarnet. Dus dat, en ik moet nog weer met mijn lijst bezig van de oude telefoon overpennen. Ik weet bij wie ik gebleven ben, dus de rest moet ik overpennen en dan... Ik ging dat weer overzetten in een nieuwe telefoon en dan moet ik die lijst helemaal doorsturen naar de andere twee. Dus ja, we zullen beleven, dat heeft Karen op deze kant opgeschreven wat ik doen moet. Dus dat komt bij mij heel goed. Dat, en ja, blijkt veel anders, maar het is heel weinig anders. Het staat denk ik op uitelknaar, gaat niet in elkaar. Nee. De rest niet, nee, het is ook glaswerk erbij. Dat ga je een keer moeilijk, vooral die grote glas, die kun je moeilijk in elkaar zetten. Dat is niet moeilijk. Het zijn eigenlijk van die, hoe heet dat nou, ik heb er speciaal ook nog een ding ervoor gekocht. Een smoothiebeker. Ja, van glas. Dan die kun je niet in elkaar zetten, door het model ervan. Maar ja, daar hebben ze water uit gedronken, dus ja, oké. Vooral ijskoud water in het grootste glas die ik had, dat is de grootste glas dus. Maar oké, maakt niet uit, lieve vrienden. Ik ga even met Rijka lopen en ja, het wordt weer een dag om thuis, want het is ook veel te warm, vind ik. Van wie ben ik? Een heleboel mensen zijn thuis hoor, met die warmte. Ja, blijven ze liever binnen of in een tuin onder een parasol dan dat ze weggaan. En die mensen die massaal naar de stranden toe gaan, ja, je kunt toch niet zwemmen met al dat mui. Blijf maar thuis, ja. Ja, en je mag ook helaas niet een zwembadje opzetten met water erin. De kinderen brullen. Maar ja, je kan er niks aan doen, dat mag niet. Dan kun je een boete kosten, dus ja, het is maar wat je ervoor over hebt. En als je er al geld voor hebt, ja, ben je rijk, kan je dat doen. Ja, ik niet. Maar ja, een emmertje met water, ze kunnen niet moeilijk zeggen van dat mag niet, want je moet je raam heel erg lachen, dat op dit. Zet daar mijn voeten in. Kijk ook afkoelen. Maar oké, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet en tot later. Doei! Ja, lieve vrienden, eindelijk is de telefoon klaar en gereed. Ja. Dat, ik zat net eventjes in de krant te verneupen. En jullie weten dat we vorig jaar naar zo'n modder, die opgeblazen dingen waar ze overheen moesten klauteren, et cetera, op de ijsbaan waren. Het is ook een keer hier op Cape Holland geweest, maar daar kon ik er niet bij komen. Maar nu daar ook kan ik er wel bij komen. Ja, en dan laten we Rijka natuurlijk thuis, want dat is niks voor Rijka met een gehobbel. Want ik moet iets gevaarlijks doen voordat ik ga vloggen. Dus
Dus dan laat ik Rijka mooi thuis. Maar het gaat door. En daar ben ik blij om. Weer iets wat doorgaat. En ik heb die anderhalf meter weer, nou ja. Maar in ieder geval, dat is op 28 en 29 augustus wordt het gehouden, weer op de ijsbaan. De Mega Modder Monster Challenge gaat door. Voor de kids. Nou ja, ook de ouders hoor. Ja, ja. Dus ja, daar gaan we natuurlijk weer naartoe om eventjes daar te vloggen en te doen. Ja, en dan laten we Rijka lekker thuis. Want als het weer zo warm is als vorig jaar, ja, dan is het op die vlakte voor haar al helemaal niks. Nee. Dus ja, daar ben ik blij om. Vrijdag 28 augustus en zaterdag 29 augustus. Vrijdag is het voor de ouderen, voor de volwassenen. En voor de 29e is het voor kinderen en jongeren. Dus ja, leuk! We gaan er gewoon weer even naartoe, even snuiven, ja. En zo zat ik even verder eigenlijk rond te kijken in deze krant. Het is eigenlijk de nieuwe, want hij heet het Helders Nieuwsblad. En het was voorheen het zondagskrantje. Ja, nou, het zondagskrantje. Die persoon die dat deed, die kon ik wel af en toe bij tijd en wijle reuren, omdat hij het op de gekste tijden deed. Ja, hij mag van 's morgens tot 8 uur tot 's avonds 9 uur lopen. En niet tot 12 uur en ook niet 's nachts om 5 uur, nee. Dan worden de mensen wakker als jij dat doet. Ja, oké, als je die ochtendkrant hebt die je betalen moet, oké, dan weet je dat die om 1:05 komt. Maar ga niet een krantje rondbrengen die gratis is en bij mensen die om die tijd gewoon nog liggen te slapen. En dat jij heel veel expres, want dat deed hij ook nog expres, heel veel lawaai maakt met de brievenbus te kleppen. Zodat alle honden beginnen te blaffen, waardoor hun baasjes of vrouwtjes of weer weet ik veel wat weer wakker worden. En dat een hele huisplein wakker wordt. Of ook wonen drie kinderen in de buurt. Dus ja, huilende kinderen. Hoe doe je dat? Om op achtelijke tijden een krant rond te brengen. Maar ja, ik weet niet hoe vaak ook gebeld om een klacht in te dienen. Maar ja, we zullen met die meneer praten. Ja, dat helpt nogal. Geef hem ontslag en laat het een ander doen die het wel goed weet te doen. Maar ja, meneer had te veel wijken die hij moest doen. Tenminste, dat deed hij zelf. En allemaal wijken erbij. Ja, hallo. Er zijn meerdere mensen die een centje wilden bijverdienen. Ja. Maar oké, nieuw fietspad voor cultuurhistorisch in Wierdijk. Ja, daar woon ik niet. Ik woon niet in Wierdijk. Ik weet niet waar Wierdijk ligt. Ja. Daar. Langs de Wierdijk weet ik waar dat is. Ik kom straks wel op, Wierdijk, waar ligt Wierdijk? Ik niet weten. Dus ja, zo vind ik dat krantje even aan het doorspitten. Dat is ons mooi Carillon en de vuurtoren en de watertoren en onderzeeboot. En bij de linie de bunkers. Ja, echt mooi. Nou ja, dan ben je er alweer. Het is ook een dunne krant. Het is geen dikke krant. Maar ja, oké, ik ga even verder kijken. Ik wil even weten waar dat is. Dat Wierdijk, nog nooit van gehoord. Nee, maar ja, ik ga de computer aan doen en weer zo beleven. Ik zou zeggen, lieve vrienden, tot later maar weer. Doei! Nou, ik denk dat wij er ook aan moeten gaan geloven dat het een slecht weeropkomst is. Ja, kijk daar, die strepen is in de lucht. Rijka die is door het dolle. Die is. Boefie. En ik heb van de buurvrouw Kandalf naar binnen weten te krijgen. De bladeren liggen al in huis, maar die zien ik bijna niet liggen. Omdat ik geen licht aan in heb. In huis. Maar de bladeren leggen in ieder geval al in mijn woonkamer. En ja, nou, het waait als een tierenlier.
Nu is het even rustig. Het is gewoon wel lekker verkoelend. Hé, Rijka? Lekker verkoelend, een meisje. Ja, ja. Heerlijk. Maar ik heb nog niks gehoord of gezien qua bliksem en gedonder. Kijk dan eens hoe die wolken er jagen. Mooi gezicht even goed, hè? Kijk dan. Ja, zo. Daar ging iets kapot of zo, weet ik veel wat. Ga je weer mee naar binnen of blijf je daar? Rijka. Rijka. Blijf je nog buiten, meisje? Blijfie. Zo dan. Ja, ik heb de boel nog wel open, maar dat raam daar heb ik nou op niet zo wagenwijd. De doos konden er tussenuit. Nou, toen werd er op het raam geklopt en er was een buurvrouw verderop. En die zei, buurvrouw, wilt u hem alsjeblieft binnenhalen? Ik zei, nou, als jij hem opraapt, ik zei, ja wel, ik zei, dan wel. Dus ja, die heeft kandelof opgepakt en door het raam aan mij gegeven. Dus die is ook achter de deur, die komt er ook nou niet meer uit. Hé, nee! Nee. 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 Dat was een blaadje. Tudan. Ja. Gek meisje. Oh, geweldig. Ben ik het gelicht aan, dus ja, dat kan je niet zien. Kom maar daar. Waar ben je dan? Rijka. Kom dan. Ja. Was je daar weer? Rijka, gek. Hé? Hé. Ga rennen dan. Ga rennen dan. Boe. Boefie, hé? Ja, zweet eruit, hé? Lekker, hé? Lekker kind. Zo. Mijn vlaggenmaar, die gaat ook weer heen en weer. We gaan weer naar binnen, kom. Ja, en het is, allemaal zand. Ja, het begint hier zanderig te worden. Ga je mee? Want ik krijg al zand in mijn ogen. Kom. Nee, die vindt het te lekker. Hé? Dan gaat de haak er wel op. Kijk, dan kan ze erin. Maak je de zand ook al tussen mijn tenen. Ook niet zo prettig. Nee, ook niet zo prettig. Maar oké, ik ben ook bezig met een plaatje. Dus ja, we gaan daar even mee verder. En de troepen, dat zie ik morgen wel weer. Ik haal enkel die bladeren even weg. En dan morgen heb ik de stofzuiger erdoor, want ik heb zand in de kamer gekregen. Ja, dus dat is niet zo prettig. Maar ja, dat zien jullie helaas niet. Nee, hier, ik zal een schijnwerper erbij pakken. Even mijn andere mobiel. En dan kan ik jullie het wel zien. Dat ik niet zwet uit mijn nekharen. Een zaklamp. Zo. Kijk, de bladeren liggen verzaaid op de grond.
Ja? Overal. Bladeren tot hier en toe. Ja, allemaal net naar binnen gewaaid. Joehoehoe. Dus met andere woorden, zelfs onder de bank. Maar dat is... Oh, Gandalf is brullen. Nee, Gandalf mag nou niet. Nee. Nee. Nou, nee. Nou, nee. Nee, we krijgen zo onweer. Noodweer op komst. Dus, maar oké, lieve vrienden, ik sluit gelijk weer af bij deze. En ik zou zeggen, geniet van het slechte of mooie weer. Ik weet niet wat er bij jullie is. Maar in ieder geval, geniet van alles. Doobiedokies. Het onweert een beetje en ik kan daar bang voor zijn. Ja. Is niet leuk. Nou, jullie hebben het gezien, dacht ik. Ik doe mijn deurtje weer even op een keertje. Moet ik het kleinste haakje hebben. Kom hier. Zo, heel klein haakje. Dat kan heel met... Niemand zelfs met de vinger ertussendoor. Wat is dat? Ik zie jou niet. Oh, vrouwtje ziet Rijka niet. Nee. Nou, dan moeten we het wel even anders doen, hè? Ja, ik kom zo weer retour. En daar was onze Rijka. Ja! Onze grote meid, hè? Ja. En het onweer er best op los. Ja. Want ja, dan zien we lamp ook in het raam natuurlijk, maar daar kan ik niks aan doen. En er is er iets lastig achter de deur. Nou, ja. Die is ook al, ik weet niet hoe lang buiten, af en toe is even binnen om te eten. Maar voor de rest was hij maar buiten, omdat het veel te heet was. Maar met het noodweer wil ik hem niet buiten hebben. Heb ik hem ook liever binnen. De buurvrouw had er ook, vond het ook zielig. En dus, maar oké, lieve vrienden. We gaan weer over naar het sluiten. En ja, de vogeltjes die zijn ook nou niet aan het fluiten. Die zijn ook aan het schuilen onder de dakpannen en in hun nestjes, et cetera. Maar ik wens jullie allemaal een genoeglijke avond verder. Voor later op de avond uiteraard wel rusten. Met mooie dromen en gezond weer uit je bedje zien te komen. En ik zou zeggen, tot aan de andere kant van de nacht. Hé, Rijka? Ja, nou. Oh, die denkt ook, kijk het allemaal maar. Laat me met rust, zou ik ook zeggen.